In de Maitietszwalken zwalkje wij in 6 afleveringen door de Frieske Maitietsnatuur. En dat doen we net alleen, maar met beheerders en andere mensen die het hadden thuis vielen in die natuur. Welkom bij de 4e aflevering van de Maitietszwalker. En we zwalkje Juwet in dit gebied, het Mandenveld. Maar even een stukje verderop hebben we nog de Bakkenvinse Dun. Dat ik van alles te beleven is. Het is een cultuurlandschap met hele specifieke soorten. En die zie ik je op. Wat een zeker maar, we hebben hier een soort met heidegebied. Bakkenvinster heide, hier die kant uit, maar wat jemkeboel en een groot bos eromheen. Het is echt aardig bultig. Hoogsoorten van landschap irritants. Ja, dit is zat een groot pad van het agrarisch landschap uit de middeleeuwen eruit zeg. En tot de industriële revolutie, toen verloren de wereld. Je moet je voorstellen dat dit rond 1910, 1920 weet je nog echt stoozon. Echt bultjes, duinen, dat we ze ook nog van Appelskeer kennen. En dat is door de aannemende graasdruk is dat langzaam dichtgroeid met een heide. Die boeren ben je voet, die ben je wol. Wat doe je hem dan om dit landschap een beetje te behouden? Nou, wij begrazen dit met een kudde Drentse heideskiep, die we hier in de skipskooi op Mandenveld hebben. Het hinder zeg ik wel. Exmoorponies, René Rek, inderdaad, een joggestiks. En together houden die het landschap iepen. En onvullend zagen we ze nou dat ik nog het bjemkesvoort die toch opslagen. En om het echt helemaal stoofzand te krijgen, dan zouden er nog weer meer skiën bij matten. En daarin probeer je een balans te zoeken wat het beste de natuur mee zingen. Nou ja, ik kom hier heen een heel soort vogels. Maar ik weet het ondervinding dat het heel iets spul is. Hebben we nog een kans dat we die wat in beeld krijgen kennen? Jazeker, dat maken we best van. Nou, we zijn op ziek. Yes. We zitten hier op een basislocatie hier aan de randen van de heide. Ik ben echt favoriete stukjes betieren. Er werd heel type vogels weer rondkomen. Maar we hebben even zocht. Wat ben je wat zien kan? Ja, we gaan schitterende heidelurkjes jongen. Echt fantastisch. Super mooi beesten. Die heb ik heel mooi zien. En bjempiepers hebben we jongen. En dat zijn echt de heidesoorten. Ja. Nou, wat gaan over de heidelurk. In Holland zit die boomleeuwerik. Maar het is een soort die wij op een groenzegen krijgt. Hé, zo'n. Klopt. Wat die er daar? Daar wie er rond fretten ontzieken. Hij zag in dat kele zon, dat warmt het mooi op. Daar komen een grote insecten op uit. Loopkevertjes en dat soort spul. En daar zit er echt rond. Dus wordt dat onbelangrijk, zet ik een streek onder het belang van het behoud van stoofzon? Juist, ja. Ja, daarom willen we graag dat dit terrein gevarieerd bloot en dat er stukjes keel zon bij. Ja. Ik zit nog even verder. Ja. In het voorbijgaan zeg een van u hier een heel soort activiteit omkrijgt deze struik heen. Een exoot begrip ik nog. Ja.
Maar de soort niet weer dat je gewoon flinters die binnen het exotisch. Ze zijn green. Wat voor flinters hebben we hier? Ja, we hebben hier het groentje. En dat is een typische heidevlinder. En die zul je heel graag. Het is ook een schitterend beestje om te zien. En de vlinder je wel een stukjes dan zeker draaien op dit stukje alleen. Hè? En dan zit er verderop op bierkje nog een peer. Dus dat is een aardigheid. Dit zijn mansjes die wachten op een vrouwtje die het langsvleent. En als er een mansje langsvleent, dan wordt het knokken. Dan jaag je hem voort. Dan zit ze om elkaar heen draaien en dan jaagt het hier en door de voet. En dan gaan ze weer op de post zitten te wachten. Lekker opwarmen in de zinnen. Wij meesten hebben van die plakken, ik wil eens het vrouwen bij elkaar zitten op te wachten op morgen, maar je krijgt wel eens om. Je krijgt wel eens om, ja, inderdaad. Ja, dus dan wacht je inderdaad op een geschikte partner. Ja. Dus we hebben hier in wijze een keppelstruik te pakken. Ja, een tinderstruik. Mek, ga terug. Ik dacht al vrij lang. Ik ben in een jongetje 98 ermee begonnen. En voor het Frieske op dit veld, het Mandenveld, vanaf 2008. Ik vind gewoon schepen en het vee en het natuurterrein en werk in mijn hoen. En dan wil ik eerlijk bij zeggen, de hoen is ter ondersteuning, want het gaat om de scheep. En behoud van het natuurgebied. Dus ja, al die dingen komen gewoon samen. En daarnaast, naast het werk in het onderwijs is het heerlijk om gewoon alleen nog met het hoentje en de kudde de hei op, de rust. En je doet gewoon nuttig werk. Nou, dat is mijn grote maat Mac. We noemen haar Maggie, mijn werkhond. Border collie. Die 10 jaar oud is en dan echt heel erg bezig is met de ski bij me kwam er horen, verplaatsen. Heel gedreven hoentje, maar wel noffelijk en zeker noffelijk met lammeren. Want een jonge hoen, maai en lammeren, nou dat is altijd een beetje lastig. Mijn beppe die ben het vroeger dan in donkerbroek op een liedspleets en dan weer al vee en ik een barg voor de slacht. Dus dat weer echt nog heel ouderwets. Maar ja, daar komt het eigenlijk vandaan. Vroeger met mijn broer op een veemarkt het vee wegbrengen naar de slachter, naar Braders vleesbedrijf. Dat deden wij al eerder. Dus ja, het zit er eigenlijk altijd wel wat in. Het is eigenlijk nooit uitgegaan, want ja, je moet verstaan hebben van het vee en verstaan hebben van het natuurterrein. En ik nog eens een border collie trainer willen, dus daar ben wel een heel soort dingen bij me kwam. Wat hebben we hier te pakken? Want het is, begreep ik wel, een mooi maar een bijzonder verhaal. Ja, dit is het rendiermos. Ja? Dat zijn de korstmossen die we eigenlijk heel graag zien in dit soort terreinen. Er zijn meerdere soorten van en gewoon van een heel zeldzaam. En wat we hier dan omheen zien, dat is het grijs kronkelsteeltje. Mm-hmm. En dat had een neiging om dit soort kele zaankopjes heel snel te groeien. En wat is dan de oorsprong van die oerwoekeraar? Dat is het grijs kronkelsteeltje. En die is met de tanks meekwam van de geallieerden uit Amerika. In de rupsen van de tanks daar had er zitten. En daarom werd het ook wel tankmos neemt. Oh, dus wij zijn bevrijd, maar de heide had het weer een stukje erin gekregen. Ja, die hadden van te lijnen gewoon. Je hebben hier op 2 locaties, 2 plakken, ikers online, waaronder hier. Wat groeit er hier? Hier groeit nou boekweit, vlaaks en rogge. En waarom groeit het hier? Nou, dat jet eigenlijk van ons her in het systeem thuis. In het Esdorper landschap. We hebben heide en akker elkaar omvullen. En maken dit gebied weer wat diverser, completer. We jouw hier het plak aan akkerflora. En zo proberen we het landschap compleet te krijgen.
Ja, want in wijze wie het iets dat deze ikkers ik broekt waren om donk van de schip op uit te brengen en zo krijgt van een systeem dat op een kroon sluit. Ja, de schip graas op een heide, skiet is winters in de potstal en dat komt weer naar de akkers. En daar hadden meesten wat te eten. Ja. En de schip met elzendingen is blied. Juist, zo is het. En dit wie de Meitiets zwalker van deze week. Takom week zwalk je weer terug. Dan zwalk je wij tussen Schiermonnikoog en Ameland op de Waardzee.